Goeiedag iedereen te Hulst, hier aan de locatie van de Havenfort. We gaan ook wel eens in een volle parking hier met de campers. Ja, is vlakbij de binnenstad of het winkelcentrum. Ik ga u de fietsroute tonen via Sint-Jansteen naar de grens Kapellebrug. Dus geschikt voor alle fietsen. Dus dan moet je ook niet door het bos van de oude spoorweg. Dus ook de fietsen van Donkey Republiek hier beschikbaar aan de Havenfort of Hulst busstation. Dus via de applicatie kan je dus onmiddellijk vertrekken. Dus de Havenfortparking is dus wel een goede referentiepunt. Ik zeg altijd, ook voor iemand die komt hier, ben je direct centraal gelegen. Zo, ik ga nu naar de N290. Er is hier ook een nieuwe zaak in Hulst. Naast de satellietshop heb je hier nu een zaak motoren. Dus dit hier nieuw. Ook wel interessant, vlakbij het centrale winkelcentrum. Dus hier motoren, informatie en verkoop en zo verder. Dus dezelfde route als voor de voertuigen. Dus opnieuw de exit. Hier zie ik ook het bord Antwerpen 35 kilometer. Het is ook bijzonder dicht
En Sint-Jansteen 2. Natuurlijk wel een druk punt. Hier ben ik op de Hoge Weg. Zo, hier is er een hub voor de Flixtaxi. En aankomst Sint-Jansteen. Zo, hier even een fatbike. Het is ook wel interessant om door bosgebieden te rijden, met de brede banden.
dan een tweede hub. Dan hier een derde hub. Dus de halte van de lijn hier bestaat niet meer. Hè. Je hebt wel nog altijd een bord. Momenteel hier de route enkel voor fietsers. Omwille van de werkzaamheden aan de Gentse Vaart. Maar bon, hier zie je geen hub niet meer. En dat is natuurlijk wel het feit van die laatste hub te voet moeten stappen. Of hier is wel nog een stuk tot de grens. Er is ook wel een hub. Zal ik zo dadelijk even opzoeken in Kapellebrug zelf. Op de Gentse Vaart volgens het plan.
Dus ja, in principe een hub hier zou nog praktisch zijn. Ja. Zo kunnen de mensen van deze zone toch wel tot hier het grenspunt. Ik ga zo dadelijk nog even kijken als die hub daar even verder al aanwezig is. Dus het grenspunt, dus dat is in feite de fietsroute van Hulsthaven-Fort. Geschikt voor alle fietsen, koersfietsen, e-bikes, de vouwfietsen tot het punt hier, tot het grenspunt. Moet je niet door het bos. Natuurlijk kom je van de andere kant van Hulst, is het wel interessant van via de oude spoorweg, dat er daar dus een fietspad komt die aansluit aan de F411. Dat is wel een feit. Maar bon, alvast hier heb je dus een goede verbinding. Dus die route heen en terug naar Hulst is best praktisch. Dus volgens de kaart komt er nog een hub. Dus hier aan de Gentse Vaart, niet aan het beginpunt, even verder. Het kan zijn dat hij er nog niet staat, omwille van de werkzaamheden.